Análisis y opinión, entrevista, pa informar dentro tópico, entrevista, objetividad, danos misión y nos visión, entrevista, política, farándula, actualidad, entrevista, una nueva confianza. Hey, feliz noche no unitur, feliz tarde en la corso tiki nos está en subiendo, nos está un bay tras de cortina haciendo un que otro que van a pasine el programa por llegar tu caminda compartiendo el programa por nos en importante para si abotan metawak share el programa así más y más siendo por subir y join nos. Nós vamos conversar com Milan e também Emma, de carreirebeurs aí na Amsterdam Rai. Isso é um programa sumamente interessante, mas eu na Holanda, que não tem família na Holanda, bisa não join lá com rato assim aqui. Isso tem coisa interessante também, no meu lugar, awe. Aqui para a plataforma entrevista com. Então tem me compartilhando o programa, tem nos subindo também. Então esperando que a bota tenha 2 dias awe. Então esperando que o programa aquilo seja interessante para a bota também awe. Senang by mente ko so back up na tapos de tópico aqui, pero realmente tem coisa que eu tenho quase, tem coisa que eu tenho preparado mês pe. Então vamos conversar, bande não tem que ter coisa não que real eu tenho preparado mês porque vai coisa. O que eu vou fazer que opção não. Milan e também Emma tá organizador de carreirebeurs aí na Amsterdam Rai 24 e 25 de abril. O programa também está na holandês, mas claro. Pero me espera que é holandês fácil, assim não se não pode compreender. Sacam? Me sei que claro. Me sei que claro. Para me por arranca sali que o programa de awe tarde no a noite acaba aqui não. Solo te ainda já bota aqui de go. Tá a tarde para já 8 horas bate. Ok, me falta 12 ainda aqui nada mais. Então assim me tinang me join bustang. Ok, me também danka sali. Lagami kita saki fazer para pantalla. Então nós start. Conta, acabei. Feliz tarde. Bom dia, unitur. Tanto de entrevista como de tudo pouco. Contento que nós ainda não porta join nos maneira sempre. Aí nós vamos um programa na holandês. Aí nós vamos conversar com docente que está encarregado com a organização de carreirebeurs aqui na Holanda. Que solta dia participante grande de carreirebeurs aqui. Então pensei que conversar para assim nós ter mais informação possível relacionada com isso aqui. Ik ga nu over in het Nederlands.
zodat mijn gasten mij ook kan verstaan. Ik neem aan dat ze net een beetje aan het puzzelen waren met bepaalde woorden van oké, dat snap ik wel, dat snap ik niet. Maar ik zal hun even naar boven halen. Milena, goedenavond, hoe gaat het? Hey, goedenavond. Ja, gaat alles goed? Alles gaat goed. Bonocci, hè? Moet ik dan zeggen. Ja, Benocci. Had je een beetje kunnen verstaan net? Misschien een aantal woorden, ook omdat er wat Spaanse woorden tussen zitten. Maar Ja. nee, ik moet denk ik niet in het moment praten. Oké. Laten we ook Bonocci zeggen tegen Emma. Emma Bonocci. Bonocci. Had jij wat kunnen verstaan? Een paar kleine dingen inderdaad. Af en toe heb ik wel zoiets van, ook omdat ik natuurlijk weet waarover je het ongeveer gaat hebben, dat ik denk, oh ja, dit begrijp ik wel. Ja, het was een heel simpele introductie waarover wij gaan hebben, over de carrièrebeurs. En in principe met wie ik ga spreken. Maar ik wil jullie de kans geven om mezelf te introduceren. Wie is Milena? Wie is Emma? Milena, aan jou. Heel goed. Mijn naam is dus Milena van Puffelen. Operationeel directeur, oftewel COO van de Nationale Carrièrebeurs. En ook van het super toffe gedeelte werken in de Caribbean. Zelf een achtergrond in de events. En een aantal jaar geleden in contact gekomen met een organisatie uit Sint Maarten. Die mij vroeg van Milena, kunnen jullie niet wat meer betekenen als carrièrebeurs voor de eilanden? Nu zitten we hier een aantal jaar later en dan gaan we alweer 4e editie van Werken in de Caribbean organiseren en grootser weer dan ooit. Dus wij, als ik even voor ons allebei spreek, zijn super excited om jullie meer te vertellen over ons mooie evenement en hoe we jullie ook kunnen helpen. Nou, dat is mooi. En dan dezelfde vraag voor Emma. Wie is Emma? Emma dus. Ik ben een projectmanager voor Werk in de Caribbean. Dat betekent dat waar Milena wat meer aan de klantzijde zit, zit ik echt meer aan de kandidaatzijde. Dus alle uitingen die je online ziet, maar ook veel die je nu bijvoorbeeld op billboards voorbij ziet komen langs snelwegen hier in Nederland. Die komen uit mijn koker. Dus daar ben ik voornamelijk verantwoordelijk voor. Dus ik heb ook heel veel contact bijvoorbeeld met allerlei studieverenigingen hier in Nederland, die speciaal ingericht zijn voor bijvoorbeeld Caribische studenten, maar ook Surinaamse studenten. Wat dat gaat, zit ik op dat front lekker in het veld. Oké, dat is mooi om te horen. En toch nog even een algemene vraag. Hoe loopt de voorbereidingen voor de carrièrebeurs? Kan een van jullie even zeggen van oké, we staan nu hier en voor die dag zijn we klaar? Is iets basis dat gezegd kan worden? Ja, het gaat gewoon top, kan niet anders zeggen. De beurs is alweer de 28e editie in totaal van de Nationale Carrièrebeurs. Dus inmiddels weten we wel hoe we een beurs moeten organiseren. Het gaat top. Ja, de voorbereiding, eigenlijk is het nu ligt de bal bij de organisaties die deelnemen om alles zo goed mogelijk voor te bereiden. En wij hen daarin te ondersteunen. Oké. En laat me even zo starten. Waarom zou iemand naar de carrière toe moeten gaan? Wat voor iemand zou je zeggen van oké, deze persoon is het handig dat je dan naar de carrièrebeurs gaat? Ik denk dat dit eigenlijk voor heel veel verschillende mensen een hele mooie kans is. Dus eigenlijk van allerlei verschillende levels. Studenten, starters, young professionals, mensen die al wat verder zijn in hun carrière. En die gewoon heel graag terug naar de eilanden zouden willen. Of naar Suriname. Maar ook mensen die daar natuurlijk gewoon graag naartoe zouden gaan om te emigreren. En om daar een toekomst te gaan bouwen. Dus echt voor mensen van allerlei verschillende leeftijden. Allerlei verschillende achtergronden, mbo, hbo, wo. Echt voor ieder is er wat wils bij ons op de beurs. Ook als je geen opleiding hebt, maar wel mooie werkervaring, helemaal bleu bent. En het mooie is ook, de Nationale Carrièrebeurs is het centrale evenement. En we hebben in iedere hoek een deelbeurs, zoals we die noemen. Dus in de ene hoek is de techniek carrièrebeurs, de andere hoek de IT carrièrebeurs, zorg, overheid. Nou, dan hebben we ook eens een apart Caribisch gedeelte en Surinaams onderdeel. Het mooie is, uit de Caribbean staan allerlei verschillende soorten organisaties. Dus als we kijken naar Curaçao, staat Cobierne er, Aqualectra, het Chatta staat er met onder andere Marriott. Cure Oil is aanwezig. Dus ik kan zo even doorgaan. Dus van allerlei soorten organisaties hier. Inderdaad, Damen is aanwezig, het gemeenschappelijke hof, EY, MCB, ja.
Het is zo mega interessant. Er is niet één branche vertegenwoordigd. Dus ja, als je alleen maar al wil oriënteren, want je weet het nog niet zo goed, ben je ook van harte welkom. Oké. Wat loopt een persoon mis als hij niet langskomt? Veel. Heel veel. Sowieso, ik denk dat ook wel een hele mooie die ik er altijd bij benoem, is dat we met de beurs ook echt, en met dit onderdeel op de beurs, dat we ook echt de Caribische sfeer en cultuur echt willen vieren. Dus dat loop je sowieso mis. Er zijn heel veel gelijkgestemden die natuurlijk erover nadenken om hun toekomst verder te bouwen op de eilanden. Die zijn op de beurs aanwezig. Los daarvan natuurlijk het netwerken met de bedrijven. Ik denk dat het tegenwoordig echt heel erg belangrijk is dat je om even ik behoor tot de Gen Z, dus ik mag het zeggen. Ik denk dat het heel erg belangrijk is dat je tegenwoordig een hele goede vibe hebt met je werkgever. Dus dat je echt aanvoelt van kijk, dit past bij mij, hier zou ik willen groeien. Dat kan je echt aanvoelen bij ons op de beurs. Ja, en ook als je zou willen solliciteren normaal gesproken, hè, dan heb je een online... Is het bij mij misgegaan? Nee, bij mij ook. Ik hoor je niet, Miel. Ja, dat dacht ik wel. We hoorden Milan niet. Nee. Milan wil nog een keertje even... Oké, Emma, laat me jou vragen. Yes. Weet je of er in het verleden mensen zijn bijvoorbeeld die via deze beurs echt een kans hebben gepakt? Zeker. Er zijn echt meerdere succesverhalen. Leuk om daarbij aan te halen is een stel. Dit was volgens mij 2 jaar geleden. Al wat verder in hun carrière. Volgens mij kwam de man van het stel, die kwam, als ik het goed zeg, van Curaçao. De vrouw was Nederlands. Hij wilde heel graag terug naar zijn beloved Curaçao. Om daar de laatste etappe van zijn carrière uit te zitten. Dus hij kwam naar de beurs toe. Zijn vrouw heeft ook een hele mooie baan gevonden op Werk in the Caribbean. En zo zijn ze met z'n tweeën terug naar Curaçao gegaan. Om daar dus echt die laatste etappe van hun carrière uit te zitten. Dat is wel echt een mooi succesverhaal. Ja, en nog 2 dingen die ik nog wil toevoegen is 1 natuurlijk, wat er net gebeurt, dat is wat je eigenlijk niet wilt. En daarom moet je al naar de carrièrebeurs komen, omdat je live met elkaar kan spreken. Inderdaad. Maar ook organiseren we in totaal 100 vakinhoudelijke workshops en congressen. Dus dat is super interessant. Wat zijn de voor- en tegens om naar de eilanden of in dit geval naar Curaçao te verhuizen? Waar word je bij geholpen? Waar moet je aan denken? Ook als je het gewoon even niet weet, of je hebt bepaalde vragen. Ja, super interessant om ook daaraan bij aanwezig te zijn. Je hebt het over de workshops, toch? Ja, op de beurs. Dat zijn deze, ja. Ja, inderdaad. Dus, en dat is daar kan vrijdag je en zaterdag heb je die workshops. Klopt, vrijdag en zaterdag. Want de beurs is ook 2 dagen. Voor degenen die door de week bijvoorbeeld werken, hebben dan de gelegenheid om op zaterdag te komen. En het mooie daarin is ook dat het helemaal gratis is om naartoe te komen. Volgens mij komt u later nog wel aan bod hoe je je dan kan inschrijven. Maar ja, weet je, waarom zou je niet gaan? Nou, ik zet alvast in de commentaren de link, zodat men op kan klikken om in te schrijven. En dan laat ik de mensen, helaas niet, dan laat ik de mensen ook gelijk zien hoe ze dan... Het is een gratis ticket. Dus je gaat naar www.carrièrebeurs.nl. Dat is de URL. Ja, en daar zie je de groene balk staan en daar kan je een ticket via bemachtigen. Oké. En wat ook wel, om daar nog eventjes verder op in te haken wat betreft het gratis ticket. Wat wel mooi is dat we ook een hele online omgeving hebben. Dus dat is zowel online op de website als in de app. Wanneer je een gratis ticket claimt, kan je een heel eigen profiel samenstellen. In dit profiel kan je allerlei verschillende dingen zetten, zoals je hele cv kan je bijvoorbeeld uploaden, maar ook je vaardigheden, je kennis, ook wat je verlangt van een werkgever waar je graag naar op zoek bent. Dat kan je allemaal in je profiel bijwerken. Hoeft uiteraard niet, maar is wel heel erg slim om dat op voorhand te doen. Want zo kan je op voorhand al gematcht worden met bepaalde bedrijven. Die omgeving is namelijk al open. Zie het als een soort van
Tinder, I guess, voor werkgevers en werkzoekenden. Om zo al voorhand van de beurs gematcht aan elkaar te worden. Zodat je kan afspreken om elkaar echt op de beurs even te ontmoeten. Oké, dus in principe als je e-mail dan... ik zal proberen om het live te doen. Dus als je e-mail dan hier schrijft, akkoord gaat, en dan ga je het van daaruit verder... dit heb je het over. En dan kan je alles invullen. Het is eigenlijk als een soort van cv. Sommige velden zijn verplicht, sommige niet. Dus ik raad ook aan, doe dat gewoon op een rustig moment. En je kan ook nog even de Carrièrebeurs app downloaden in de Apple Store of Google Play Stores. En daarin kan je het ook heel makkelijk doen. Want als je dan naar binnen wilt, je krijgt nadat je dit hebt aangemaakt, krijg je een hele mooie QR-code. Als je dan naar binnen wilt, laat je in de Carrièrebeurs app, laat je die QR-code zien. Dan krijg je een badge en een mooi tasje en dan kan je naar binnen. En dan ben je helemaal ready om in gesprek te gaan. Nou, dat is mooi. En weet je, tegenwoordig solliciteren we allemaal online. Dan gaan we alles online doen. Heel weinig persoonlijk contact. Ik denk dat het juist het moment is om persoonlijk contact te maken met een potentiële werkgever. Ja. Zeker. Ja, heb je 100% gelijk in. Ja. Absoluut. Het is tegenwoordig, kijk, tijdens corona was eigenlijk alles online. En we dachten eigenlijk, het is wel fijn dat het wat efficiënter kan online. Maar nu zien we eigenlijk ook dat het mooiste is en het meest prettig is de combinatie. On- en offline met elkaar matchen. Ja. En dat doen we nu. Want als je van tevoren dat match- en meet profiel aanmaakt, word je van tevoren dus gematcht met werkgevers, met de organisaties. Dan zie je bijvoorbeeld, ik ben een match met Gobierno, maar ook met Aqua Electra. Super cool. Die zijn voor mij een match op basis van hetgeen wat ik heb ingevuld en ook wat zij hebben ingevuld. En dat zorgt ervoor dat je precies weet waar je naartoe kan, als je het heel efficiënt wil doen. Maar ik zou er gewoon minimaal een halve dag voor uittrekken. Superleuk. Nou, dat is handig. En dan kan je ook zeggen, bijvoorbeeld met een organisatie kan je een tijd afspreken dat je bijvoorbeeld op een zaterdagochtend om 10 uur even een pastetje komt eten bij de stand. Ja, dat is toch superleuk. Dat is mooi. We hebben tegenwoordig veel jongeren die worstelen met het vinden van een juiste richting of een baan of specifieke leeftijdsdoelgroep die ook een beetje worstelen ermee. Is er ook een optie, iets concreets voor de jongeren die 2 dagen? Alleen maar. Ik bedoel, het is voor ieder. Hè? Niet alleen voor jongeren, ook voor de oudere generatie. Alleen, ik wil niet zeggen of het alleen maar voor de jongeren is. Maar we hebben natuurlijk wel echt een cherry on the cake op de vrijdag. En dat is dat we een optreden krijgen van Jayon. Ja, mooier wordt het niet. En dat is leuk voor jongeren. Maar ook voor de oudere generatie, voor iedereen. Op de vrijdag om 4:30 gaat Jayon optreden. Dus zorg dat je ruim van tevoren bent. Want we verwachten dat het super druk wordt. Nou, dat trekt zeker wat mensen mee voor die vrijdagavond. Je kan gewoon gratis naar Jayon. Sorry? Je kan gewoon gratis naar Jayon. Want je kan gratis naar binnen. Ja, ik wist het in principe niet, want ik heb al tickets gekocht voor de 26e in Enschede. Als ik het wist, had ik geen tickets gehad. Ja. Nee, maar oké. Dus naast het solliciteren kan je ook een stukje van de optreden van Jayon. Zijn er nog meerdere optredens? Ja, zeker. Van Emma Heesters onder andere. Dus dat is ook super cool. En op zaterdag komt er ook nog een act aan, maar die wordt nog vervolgd. Die wordt nog vervolgd. Oké, ik hoor het graag. Dus. Ik zag ook een stukje match and meet. Kunnen jullie iets meer hierover vertellen? Ja, dat is eigenlijk wat ik dus net vertelde. Waarbij je een soort van cv opmaakt als kandidaat zijnde. Je vult je gegevens in en wordt, zoals Emma zei, als een Tinder gematcht met de organisaties die op de beurs staan, de werkgevers. Dus je matcht en meet dan op de beurs. Nou, ik ga het straks proberen alles in te vullen. Kijken met welke match ik het beste uitkomt. Ik ben benieuwd of het hier in Nederland wordt of iets op Curaçao weer. Ja, want dat kan natuurlijk ook, hè, Xavier, wat je zegt. Is, kijk, stel je bent je echt nog aan het oriënteren. Ik bedoel, je hoeft niet naar de Caribbean. Het is een supermooi initiatief. Maar als je ook onder Nederlandse organisaties wil
oriënteren, is het natuurlijk ook mogelijk. Of op een van de andere eilanden. We praten nu over Curaçao. Ja. Maar ook organisaties van Bonaire, Aruba, Sint Maarten, Saba, Statia zijn aanwezig en Suriname. Dus ja, heel veel mogelijkheden. Nou, het is echt een heel mooi evenement om echt ook te gaan oriënteren naar, oké, dit idee zit in de back of my mind. Wat ga ik ermee doen? Wat spreekt me aan? Daar is het echt een hele mooie plek voor. Ja, je ziet inderdaad ook op jullie website dus diverse opties qua bedrijven, instanties die aanwezig zullen zijn. Ja. Dus dat zijn er beursbreed, zijn dat er inmiddels meer dan 200. Dat is ook wel mooi om te benoemen. Meer dan 200? Ja. En vanuit Caribbean gewoon meer dan 70. Ja. Meer dan 70, oké, dat is wel interessant. Ik ben benieuwd wat mijn matches straks zal worden. Ik ook. Ik ben ook benieuwd. Hedy, denk je dat ik een match krijg met de Gobierne van Curaçao, Hedy? Dat is een goede maat van mij die ook meekijkt. Ik wil even vragen. Hoe kan iemand die werk zoekt het beste voorbereiden? Wat voor tips zou je dan, of zou een van jullie kunnen geven? Ik denk, allereerst natuurlijk dat Match Your Meet profiel aanmaken. Dan kan je goed bekijken welke werkgevers er allemaal aanwezig zullen zijn. Wat ook een hele goede is om ons te volgen op Instagram, @werkinthecaribbean. Daar posten we het laatste nieuws. Kan je ook de logoparade zien met alle werkgevers die aanwezig zullen zijn. En verder gewoon het allerlaatste nieuws natuurlijk. Daarnaast is het misschien eigenlijk wel een heel goed idee om je net zo voor te bereiden als dat je naar een sollicitatie zou gaan. Dat is het natuurlijk niet per se, want je gaat je gewoon oriënteren. Maar trek wat leuks aan. Neem je glimlach mee. Dat staat natuurlijk altijd goed. Een eerste indruk is altijd hartstikke belangrijk. Maar wees jezelf, dat is het allerbelangrijkste. En, absoluut. Ja, en zorg gewoon dat je echt weet, dat je ook een beetje gericht kijkt naar met wie je wil spreken, met welke organisatie, dat je ook een beetje inleest. Ze zullen je alles vertellen, daar staan ze ook echt voor open, dat doen ze met alle liefde, maar het is toch altijd goed om je even in te lezen, wat vragen op te schrijven eventueel die je hebt. En ook, woon echt die workshops bij. Die zijn zo verschrikkelijk interessant. En als je denkt, zijn al lang, zijn ze ook niet. Ze zijn ongeveer een half uur of een uur. Dus je bent ook niet veel tijd kwijt. We hebben ook gezorgd dat je lekker op de beurs wat kan eten en wat drinken. Dus het mooie wordt het gewoon niet. Het is een hartstikke leuk dagje uit. En we hebben ook, er is ook muziek. Buiten het optreden van Jayon, maar ook met boksen echt om die Caribische sferen na te bootsen. Dus het is echt een mega dagje uit. Het wordt een dagje Amsterdam. Lekker open erin gaan. Ja, het wordt een dagje Amsterdam. Vooral voor de mensen die iets meer buiten zoals mij wonen. Ja, maar dat is leuk. Je kan inderdaad ook 's ochtends komen dat je dan een dagje Amsterdam ervan maakt. Heb je nog de hele middag of andersom. Je kan goed parkeren in de RAI. Je kan met de trein komen. Het is echt maar 5 minuten lopen om naar de RAI te komen vanaf het RAI-station. We hebben het goed geregeld dat de entree lekker doorloopt. Dus het is gewoon super. Het is echt heel leuk. Ja, het is zeker. Ik zou zeker zeggen, het is de moeite waard. Ik wil tenslotte nog een keertje overgaan naar dat registreren. Ik denk dat het belangrijke punt is voor iedereen. Ik weet niet of een van jullie het weer kan uitleggen, dat gratis ticket nemen. Dus je gaat naar carrièrebeurs.nl, www.carrièrebeurs.nl. Deze site? Dat is deze site. Ja. Je klikt op de groene button. Ja. En dan rechtsonder zie je, vul hier je e-mailadres in. Ja. Die vul je dan in. En dan ga je ook akkoord met de privacy policy. Ja. Dat schrijf je gratis in. En dan vul je je basisgegevens in. En dan krijg je de QR-code, het ticket. En die QR-code is dus te zien in de Carrièrebeurs app. Carrièrebeurs, als je dat intypt in je Google Play Store of Apple Store, App Store. En daar kan je ook hetzelfde doen. Als je niet naar de website wil, maar je wilt gewoon makkelijk vanaf je telefoon. Oké. Nou, ik denk dat wij... De microfoon weer even weg. Ja, ze is weer weg. Ja.
Nu ben je er weer. Hij valt de hele tijd weg. Maar nee, het is echt super simpel. Carrièrebeurs.nl. En we hebben het echt in Jip en Janneke taal allemaal opgeschreven. Oh, één belangrijk ding. Lees je nou liever in het papiermens of Engels? Je kan in je Google settings, als je op internet zit, kan je de taal aanpassen. Heel simpel. Dus als je liever niet in het Nederlands leest. En in de app is het ook mogelijk in het Engels te lezen. Oké, dat is wel handig voor de mensen die een andere taal willen lezen. Ik denk dat we alles hebben. Ik kom als vader met mijn kind. Moet ik ook registreren? Dat is een goede vraag van Henry hier. Die komt als vader met zijn kids. Moet hij ook registreren? Ja? Klopt, dat moet ook inderdaad. Want anders kan je niet binnenkomen. Het gaat echt per persoon. Het gaat echt per persoon binnenkomen. Oké. Ik moet jullie bedanken. We hebben alles basis besproken. Het is nu kwestie van wachten tot de 24, 25ste. Dan zie je waarschijnlijk best wel wat mensen met Curaçao's achtergrond in rij. Leuk. Superleuk. Iedereen is inderdaad welkom. En als je nog vragen hebt, je kan ze ook altijd via onze Instagram, Werken in the Caribbean, altijd even stellen door een DM te sturen. We doen heel veel met Instagram, wat minder met Facebook. Dus kijk gewoon even op Insta. En er staat ook nog een leuke winactie op met een Curaçao merk. Ja. YDK. Iedereen wel bekend natuurlijk. Ja, er staat een hele leuke winactie op. Belangrijk daarbij is liken, commenten en vervolgens ons volgen. En dan maak je nog kans. Oké. Hey, dames, bedankt. En tot de 24ste. Jij bedankt. Heel leuk. Oké, doei. Doeg. Senang, programma Kortico Awe, nossa conversa com Emma Bierens e também Milan van Puffelen. Die carrièrebeurs aqui na Amsterdam Rai. Nós op je hopi, nós skibi hopi também over die bemento de Curaçao, que tem possibilidade, não para viver bem Curaçao, estão que vai, estão no que vai, mas costa também outro isla, não? De caso aqui carrièrebeurs dia 24 e 25 na Amsterdam Rai, ela bisa hoje tem 70 vacatura para a isla de Caribe, mas costa Suriname também. Men die nota 1 of 2 vacatura tem, 70 boot. Tinanang, men 70 companhia instância que está vindo for de Caribe para enfocar a factura aqui na Holanda, para buscar ainda aqui na Holanda. A melhor coisa que eu vai, faço research para mim, subir na website, mostrar o horário, na minha conexão aqui na website carrièrebeurs.nl, então inang por WAC diferente. Toda opção que tem de BDA, tour e diferente branch que tem. Op een website, mis kost também op een diferente trabalho, doen trabalho team, por exemplo, me cuido com a algemene rekenkamer, me cuido Aqualectra, even snel doorheen scrollen, kwam als ting centrale bank die Aruba, aqui na Holanda een COA, também tá hopi, wordt het in hopi DJ, CIBG também, mas eu me diz, Corendon, que men Curoil, CMC, die massa hopi oportunidade mesmo por hanya. Durante die dia aqui, meest kost dan bij een workshop, dan kun je differente workshop. Hoe bouw je een merk dat verder gaat dan het product? Differente thema dan, hoe bijvoorbeeld sige workshop die een hora, 45 minuten gewoon zien te escucha, enfocar, trazer op mes. Match and meet, também nós para DJ, caminho que bijvoorbeeld tem contato diretamente com diferente companhias dan, que mendi tem possibilidade, se você vai back para o lugar, se você vai back para qualquer isla, não tem possibilidade. Para o drenta, completamente grátis, você simplesmente registrar o mês. Ora, você clica claim ticket, tem que mail, ga akkoord com privacy and policy, então assim você seguir na sobrar detalhes. A meta que é algo seguro vale a pena para nós ainda pode enfocar de budget, nós ainda não vai, então nós estamos vivendo dia 24, nós estamos outro não. Den laat niet je jonte zona, que men mais claro, nós lo disfrutar tiki de ambiente também, onde nós tá conversando lang, mas nem é também como tata de muito não, é de escrever não, bota que eu te juna de 17, 18 anos, é de também como tata de su, homem de muito grande, pessoas têm não, para nós tope de nós sinto dar um bebê conversar
waar kiko toe de possibiliteit dan kuting na carrièrebeurs. So dan danki, content nanka subi, compartilha programa aqui com outro não, compartilha programa com outro não, modo que mais ainda pode sa kiko também ting aí na Amsterdam. Manhã que eu disse que metade de 4 dias tarde, me também conversar com Ercilia Sus de la Noy. Tchau. Pa análisis y opinión, entrevista, pa informar por tópico, entrevista, objetividad, danos mi show y nos di show, entrevista, política, farándula, actualidad, una nueva confianza.